Hallo YouTube, welkom bij de volgende challenge. We gaan de Coke and Milk Challenge doen. Nou, de bedoeling is, je vult eerst een glas half vol met melk. En de andere helft moet met cola. En dan moet je opbrengen. Ziet er heel goor uit. Zit ik zelf. Mag ik erbij? Tuurlijk, de melk. Nou, het ziet er een beetje uit als ijskoffie, vind ik eigenlijk. Nou ja, proost. Het is niet heel vies. Nee, niet. Vind je die? Nou, dat was niet de meest uitdagende challenge, maar goed. Als jij nog beter weet, dan moet je maar even reageren. Dan zullen we die volgende keer misschien doen. Doei. Dag hé. Dag.